Nou, we zijn bij Noorderwind, hè? Willem die zet alvast alle stoelen even klaar neer voor de gasten. Noorderwind heet het programma? Ja, Noorderwind, ja. Doe best de presentator, wist dat? Maar het werd wat moeilijk, want Afke Nienke is net. Nee, ik ben helemaal in de slecht. Hier een mooi intro op toch. Willem, maar zonder Afke Nienke, daar maken we wat op betinken. Je hebt cursussen omgaan met moeilijke mensen. Oh. Eindelijk. Ja, dat is op zich wel handig. Ja. Maar we gaan een hartstikke leuk programma, hè? En je naast me, ja, hier van Nelly. Dus hallo. Ja. Nou weet ik die naam eigenlijk net. Nelly. Ja. Dat is logica. De man met de hamer. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Hans, Ja, kun jij me naar die Belgen brengen? moet ik je even naar de België begeleiden? Naar Onze man uit Antwerpen. Bogaard, hè? Ik zit hier op de bank bij Omroep Friesland naast Dieneke van der Veen. Ja, hoi. En Dieneke van der Veen, zij is programmamaker bij Iepen Up. Ja, bij Iepen Up Live, klopt helemaal. Ik werk daar achter de schermen. Hi. Zo, dan heb je ook lipstift op. Hoe gaat het met je? Goed hoor. Je was een beetje ziek? Ja, nu niet meer. Nu niet meer? Je bent er weer helemaal? Maar je bent wel zo beter dat ik nu niet morgen ziek ben? Nee. Oké. Hello. I'm sorry I'm interrupting. I'm just filming. Okay. Hallo. She's gonna give you a gig in Ireland. Probably. And you're from Don't know yet. You're from Italia, Sicilia, I heard. Yes, Sicily. Did you did not bring the map with you? No, I use Google Map. It was the early days. Oh, sorry. Yeah, sorry. But welcome in Friesland. Thanks. I've heard you've been on a holiday here. Yes, And you have a friend. and I have friends And here. he said to to you, visit. well, we can arrange some gigs for you. No, they didn't tell me. They didn't tell me. And right now, I'm just here for holiday, you know. You're gonna have a gig on Frisian television. No. Yes, in Frisian television, yes, and it's the press office that's working in that direction, and it found me this radio contact, and it's brilliant, because I like a lot here. They don't understand everything, but it's fun because they can put a lot of meanings in the songs. Wie? That De Italiaan. Nee, is niet Latijn. Nee. Yes, they can Nee. use Is toch wel een leuke huisje? Ja, zeker. We're cousins. Your cousin. Yeah. Your cousins. And another cousin, Another cousin? and then my sister as well. But she's probably Yeah, you can see that's your sister. yeah, she's my You can sister. really see it. Zonder begeleiding, dat moet je maar durven. Hè? Een beetje waar. Ik zit hier aan tafel bij de Huksons. Of Sun. Hukson. Haaksens. Huksons. Ja, dat is een Is dat van Hukken? Ja, Klopt dat? ja, klopt precies. Je bent dan net daarna je normaalachtige band, toch? Nee, dat wilde ik net. Maar wat was het wel? Ja, muziekmaatje. Muziekmaatje. Ja, op een eigen manier. En het is boeren speedrock. Ja, boeren hardrock. Ja, Boeren... Ja, nou gaat het Maak er wat van, jongens. Maakt er wat van. En je hebt ook al je verschillende dialectjes, accentjes. Ja, Drents, Gronings, het is een mengelmoes van, hè. En jij bent de enige die beschaafd Nederlands spreekt? Ik net. Nee. Nee! Oh, ik nou. Ja! Ja. Wat is die namen? Ik heet Bouke. Bouke!
Frieske? Ja, Oh, echte dit- Frieske, nou maar. Gineke, open up. Wat leuk dat is de best. Ja, zeker. Ik ben van de week even bij je en nou is het je. Ja, dan ben ik hier even te zien, zeker. Dat is een leuke rondleiding hoor. Sorry? Doe eerst even, een soort speakstage-achtig iets bij de omroep, bij een programma toch? Ja, zeker. Ik ben hier nou even op Hansje en je hoort dus even bij Noorderwien Live om even te zien wat hier precies gebeurt. Van de inspiratie voor Even Up. Ja, mede van de inspiratie van Even Up, want ik kom te zien hoe het hier nou precies werkt en misschien inspiratie op de wat derde kunnen. Maar ik zeg gewoon tegen Willem. En dan tot ongeveer 7-8 minuten. Zou leuk zijn, toch? Ja, zoiets. Dit was Noorderwien Live. Onthoor een keer. Doei. Blans. Goodbye. Nice to meet you. Have a nice time here in Holland. Good luck. Good luck. Bye bye.